Het is op een jeetje van zijn dochter begonnen. Toen begon hij erover, nou, zullen we dat nog een keer doen? Nou ja, ik zei ja, echt jongen. Dus hij ging nog liep op Marktplaats en liep een foto van dikke Volvo 850. Is dit wat? Nou, ja, ik zei een biertje in de hand en ik zei domme jongen. Hij doet een bad van draaibandjes en dat je letter helemaal komt. C'est incroyable. We woonden een barreltocht doen Ja. en toevallig heette deze reis dan de Rammelbakkerreis. We zijn uiteindelijk naar de Côte d'Azur gegaan. En hier de organisatie hier bedacht, dan starten we in Frankrijk. Dus eigenlijk moesten wij voor de start van de reis, moesten we eerst al wat weer, we zo'n 800 kilometer al rijden. Ja. En daar weer pas de start. Dus hier maar vlak in de buurt van Lyon. J'aime plus Paris. Encore partout ça m'ennuie. Je vois trop de gens. Je me fous de leur... Wij zijn start bij een plakje vlakbij Lyon. Daar weer de start van de reis. En dus ik een overnachting op een camping. Ja. Nou, dan komt er aanrijden dat weer al bij donker. Nou, dat weer één groot feest, want het thema weer licht. Al die auto's, weer al die lampjes en dingetjes. Nou, daarom heb ik al die van die verlichtingen hier weer erin zetten. Nou, en dat weer voort een sfeerke. Dat weer super gezellig. Ja, er stond 84, 90 auto's ongeveer. Ja, nee, 84 auto's weer inderdaad. Ik ben trouwd met zijn zuster. Ja. Al meer dan 24 hier, denk ik. Ja, ik ben net hoe lang. Ja, nou ja, Maar goed. daar ben ik heel slecht in, hè, maar al heel lang. En ik ben dus de broer van zijn vrouw. Dus Ja. dat is onze connectie. Nou, we Ja. kennen onder andere al, nou ja, Ja, al heel lang, al van tieners al. Eigenlijk, Ja, van vroeger uit al. Nou ja, we gingen allebei dus iets, het moet een Fries thema worden. Ja. Dat zit een beetje in, ja, het zit in onze geen, wij zijn Friesen, dus dat vinden we ook leuk. We zijn ook chauvinistisch tot en met. Nou, eigenlijk zo, ja. Dus dat wil heel snel dat met een Fries thema worden. Nou, een grote auto, grote pier, dat Nou, dat nam wil al vrij snel snel betaald. bedacht, ja. En toen ben ik begonnen te skeren. We zeiden, nou, dan moeten we een grote Friese vlag omheen. Ja, en de pompenbladen, daar hebben nou je stickers. En ja, hier en daar wat contacten Oh ja, natuurlijk. hier. En deze sticker die is speciaal maken voor u. Klompjesletter. En de klompjes erop. Nou Ja, oorlog is wat wij vonden van het spel. En onderwijs zien we natuurlijk de dames van Double Trouble die hier wel troffen. Ja, dat is een leuke Ja, vraag. dat is een leuke verhaal. Uiteindelijk dat we de hinderwijs al en we zijn achter elkaar aanrijden, we troffen elkaar toevallig onderwijs. Ja. Nou, dat bleunde heel tijd, bleunde dat ik gezellig. Dus die eigenlijk bij u stonden op een camping daar, jongens een borreltje dan, daar kwamen dan per oren vriezen, die kwamen Betjen, die kwamen direct Ja. bij. En ja, vanaf dat moment weer elke dag weer het Christmas een programma van een tocht. Ja. Van ja, die kant eerst op. En ongeveer globaal van, ja, daar moest ongeveer langs, dat ik eens komen en ik kan steeds daar ook langs, maar als dat zien was, dan moest daar langs. Ja, de meesten vinden het wel fantastisch, hè? Ja. Ja, natuurlijk. En met shot, ik wil dat we een heel pretentiert aan besteed hebben. Het mooiste, ja. Ja, daar ben ik wel auto's en dat ben ik gewoon barrels, echt barrels. En dat is het dan echt, dan houdt het op. Maar daar ben ik wel meer en die hebben er echt wat van maken. Dat mag dan echt wel weer zeggen. Ja. Maar ik vind wel dat wij echt wel bovenin het segment zitten, zeg maar, Ja, van de hele ploeg. super. Maar onderwijs, ik als van de week de testritje die, nou dan onderwijsmeesten die zwaaien en toeteren weer even en Ja. de zwaailand. We zijn zelfs maar want we reden naar de Mac daar, we hadden even een milkshake op. Dus mijn zwaailamp met toeters en bel neemt door de Mac erin. Ja. Nou, dan is wel, dan krijg je een leuke reactie. Nee, ja, dat is fantastisch. Ja. Je krijgt opdrachten mij voor onderwijs. En dat wie heel uiteenlopend dingen die kost opzoeken op internet, maar dat wie ook fotograferen van kunstwerken bijvoorbeeld. Of gekke dingen waar best filmpjes van meisje moest. En dat kostte wat inleveren. En dat, ja, uiteindelijk kwam daar een winnaar uit. Maar ja, Ja. helaas hebben wij dat net oude meisje kennen. Wie een bol, wie op van doel om recht voor te gaan. Oh, Maar ja, toen wij strand binnen, houden we dat natuurlijk ook op. In Monaco letter. Ja, maar van tevoren hebben we toch een fantastische eerste 2-3 dagen gehad. De jaar is gewoon toch fantastisch. We hebben een fantastische route rond rijden.
langs de Middellandse Zee, Ja. Ja. Nice en toen Monaco. Ja, en in Monaco begon de ellende wat. Ja, hij begon raar te stuiten in. Dus dan kun je al die rare ploffen en kabaal en geen power meer. Hij woonde meer loeken, hij bleef een cracker in, maar ja, en Nou daar ja. houdt het eigenlijk bij op. En toen kreeg dat hij pruttelde wat. En Ja. nou ja, als hij Monaco is, dan giet ik wat op en nou. En het wie drok, nou, dan komt geen heultje meer op. Nou, tot op een gegeven moment zei van, doe het zelf maar. Ja. Nou, en dan stond je er. Nou, toen hebben we de verzekering uiteindelijk maar bellen. En toen ben we ophalen met een autotransporteur. Nou, wij achterin in de grote pier, trom Monaco heen. Ja. Zo ben wij naar Nice gesleept. We hadden allebei het idee, dit is de Labda-zonde. Die hebben we eigenlijk geklooi met hoorn en we hebben er een tweedehands ding in gedrukt en dat weet ik net helemaal fris al, ja. Dus Nee. wij zijn, dat moet het wezen. Dus die hebben we direct besteld. We zeiden, nou dan komt die morgen binnen, die drukken we erin en dan hebben we weer verder. Ja. En de oren daar is weer dat ding inderdaad binnen. Ja. Toen ben we erheen gegaan. Nou, dat ding in 10 minuten insluiten, starten, liep goed. Maar ja, dan wordt de motor warm en krijgen we toch hetzelfde probleem weer. Nou, op laatst hebben we de knop terug, dat wordt hem net, we moeten een oren auto hebben. Nou, dan hebben we echt heel vaak achteraan zitten bij een tot jongens om een uur of 8 toen kregen we in één keer een telefoontje van de verzekering en die zeiden, ja, het kan zo, we waren in Nice, we konden daar een huurauto krijgen, maar dan moesten we een orenauto ophalen in Marseille. Nou ja, dus dat hebben we toen gedaan. Pak ze, Chet. Pak ze, jongen. Ik zei, hoe de auto is, grote pier rent weg. Ja, ja, ja. Uiteindelijk, het probleem nou, zit in de brandstofpomp. Ja. Ja, dat kan ik net uitlezen, bedenk het maar eens even. Bij toeval, alles erin snij. Nou, het Seat had het ontdekt. De pomp, daar zit een defect aan. Nou, dat hebben we opgelost en hij draait weer. Hij rent dus de brandweer. Ja. Dus we gaan Dus, volgend jaar, 2.0 komt eraan. Ja, ja, ja. En dan uit Ken naar Italië. Bella Italia. Ja, dus, dat is het doel.